groot is dit plekje niet, klein als je het in zijn context ziet. Hier wordt o zoveel geleefd, waar elk nog om de ander geeft. Een zachte plek met een zachte G, een zachte aarde en steeds tevreden. Veel groen, veel gras, bronsgroen eikenhout en struikgewas. Velden, weiden tussen bossen door. De mensen maken hier het land, van Limburg zijn, dat schept een band. Want ik ben trots op jou, Limburg waar ik van hou. Ik krijg nooit genoeg van jou. In de lente, in de zomer, in de herfst en in de kou, zo trots op jou. We zijn hier begonnen in 2001 met lavendel. Eigenlijk is dat gekomen door het feit dat ik dit pand heb gekocht in 86. En toen wist ik ook niet wat ik er eigenlijk mee ging doen. En toen ben ik lessen gaan volgen voor herborist om ideeën op te doen om met dat terrein iets te doen. Om niet zomaar gelijk wat ermee te beginnen. En daar is eigenlijk het idee ontstaan om met lavendel te beginnen. Op een gegeven moment zei iemand van de medecursisten tegen mij, waarom begint je niet met lavendel? En die was een reisgids voor tuinreizen en die had heel informatie dus over lavendel. Die was eigenlijk een beetje gespecialiseerd in lavendel. Dus we zijn toen thuisgekomen en dan zijn we eraan begonnen. Plannen beginnen te maken, beginnen aan te planten. Dus vanaf 2001 is dat dus begonnen. En dan hebben we daar 10 jaar eigenlijk aan gewerkt. We zijn dan ook vanaf het tweede jaar met een kunsttentoonstelling begonnen. Kunst op de lavendelhoeve. Dat is nu de 6e keer dit jaar dat we dat doen. En op dit moment zijn er 36 kunstenaars die daaraan meedoen. Stokrooi met haar mooie plekken, ik wil ze allemaal ontdekken. Met de auto, met de fiets of soms te voet. Op die plekjes voelen wij ons goed. Stad van cultuur, natuur en lavendeltuinen, waar het geluk zomaar voor het rapen ligt. Bij elke boom, van bas tot in de kruinen, elke plek is weer een nieuw gedicht. Stokrooi met haar mooie plekken, ik wil ze allemaal ontdekken. Met de auto, met de fiets of soms de voet. Op die plekjes voelen wij ons goed.
Dus dat is nu 7 jaar dat wij open zijn voor bezoekers. En op die 7 jaar is dat bezoekersaantal steeds maar gestegen. Momenteel zitten we tussen de 30.000 en de 40.000 bezoekers per jaar. We hebben een lavendelveld, dus van ongeveer 1 hectare groot. Dat verdeeld is in 2 soorten lavendel. Die lavendel die blijft ongeveer 10 jaar staan en dan wordt die vervangen. Dus die lavendel doen wij elk jaar af, dat bedoelt dus oogsten, tot op 15 à 20 centimeter boven de grond. Want die groeit elk jaar terug opnieuw, die schiet terug uit en die geeft elk jaar opnieuw bloemen. En dan wordt die gedroogd, dat duurt enkele dagen, en dan wordt die verhakseld en dan wordt die gedistilleerd. Nog steeds de dag dat ik toch zo oud ben. Oh, ik ga met liefde leven. Remper galen. Dat ik niks boven. Zo is het maar een. En mij nou Remper galen. Dat ik niks boven. Zo is het maar een. Dus we hebben hier een distillatieruimte met wat apparatuur, stoomgenerator, stookketel, koeler en zo verder. Dus die wordt, dus met stoomdistillatie wordt daar de olie uit gedistilleerd. En dan hebben we lavendelwater en lavendelolie. Dat is de lavendelolie die het belangrijkste is natuurlijk. En die wordt gescheiden van het water. Omdat olie lichter is dan water. En dan is die gemakkelijk te scheiden. Dus met olie, lavendelolie bedoel ik uiteraard de essence van lavendel, of wat men ook noemt etherische olie. En die doen wij in kleine flesjes en die verkopen wij hier in ons winkeltje. En mensen kunnen dat gebruiken voor bijvoorbeeld insecten weg te houden, muggen en andere insecten te bestrijden of buiten te houden, maar men weet dat lavendel ook rustgevend is en dat is dan mooi meegenomen voor mensen die slecht kunnen slapen. Die hoeven maar een druppeltje op een kussen te doen daarmee om lekker te kunnen slapen. Met lavendelolie kunnen allerlei producten gemaakt worden. Onder andere een van de meest voorkomende producten van lavendel is zeep. Lavendelolie wordt heel veel in zeep verwerkt. Ook uiteraard in parfum, dat is een van de eerste toepassingen van lavendel geweest in de geschiedenis. Maar daar heeft men uiteraard niet zo heel veel olie voor nodig. De meeste opbrengst, de meeste productie van olie gaat dus naar zeepen en badolies en aanverwante producten. Wij gebruiken verder ook lavendel voor in zakjes te doen uiteraard, om in de kast te leggen tegen de motten. Er wordt ook lavendel gebruikt in consumptieproducten. Wij hebben bijvoorbeeld lavendeljenever ontwikkeld, we hebben lavendellikeur ontwikkeld, we hebben lavendelgin ontwikkeld. Dat hebben we samen gedaan met distillerie Massy in Houthalen, want dat kunnen we natuurlijk niet alleen, daar is heel wat kennis voor nodig. Maar dus het uitbalanceren, het zoeken naar de juiste smaak, dat hebben we dus vooral samen gedaan met die mensen die het voor ons produceren. Zo ook hebben we lavendelpralines, die bij een chocolatier in het Antwerpse geproduceerd worden, Casimir met name. Zo hebben we lavendelijs,
dat voor ons geproduceerd wordt bij de ijsboutique in Kermt. Zo is er ook bijvoorbeeld lavendelconfituur. Dat is een van de producten die we zelf maken. En dat gaat altijd maar verder en verder, dus er is geen grens eigenlijk aan. Men kan alles maken met lavendel dat men maar wil bedenken. Dus dit project wordt gedragen door heel wat vrijwilligers. We zijn trouwens ook een VZW. En het onderhoud wordt ook gedaan deels door vrijwilligers, deels ook met hulp van scholen. En hier loopt ook een sociaal project, NKG, Nieuwe Kansen geven, van leerlingen uit het buzenonderwijs die hier opgevangen worden bij wijze van time-out project. En bijvoorbeeld de lavendelfeesten, dat is een van onze grootste activiteiten elk jaar. Een paar weken geleden meer dan 40 vrijwilligers actief hier op het terrein. Dus dat is wel een heel belangrijk facet aan de Lavendelhoeve en daar wil ik de vrijwilligers absoluut van harte voor bedanken voor hun goede inzet die hier eigenlijk elke dag gepresteerd wordt.